Hallo, super tof dat jullie er weer zijn. Mijn naam is Gaime en we gaan vandaag weer terug naar de Zaanse Schans. Vorige keer hadden we een super mooi filmpje, maar ik ben nog niet klaar daar. De zakkenrollers zijn nog niet voor mij af. We gaan er tegenaan. Groetjes. Dus kijk hoe druk het hier achter mij is. Het is echt niet normaal druk. Zie je allemaal Aziatische mensen hier? Echt bizar druk hier. Wat een super goede service van Zaanse Schans. Ik krijg een fiets aangeboden. Ik ga even met die fiets naar het station toe. Want van de week waren hier neppolitieagenten. En dan ga ik eens kijken richting het station of daar nepagenten daar ergens rond zwerven. Nou, super tof dat ik even de fiets van deze meneer mag lenen. Helemaal top. Graag gedaan hoor. Oké dan. Nou, gaan we eens kijken of we een neppolitieagent hier zien lopen. Ik ben nou op de fiets, dus ik moet even goed concentreren. Ik kan niet lang naar de cam kijken. En als die iets is, dan hoor je van mij. Ik zit hier op de Zaanse Schans bij het station, maar ik zie geen neppagenten. Dus ik ga weer terug naar de Zaanse Schans bij de molentjes. Had je nog zakkenrollen gezien dan? Hoi, nog zakkenrollen gezien? Ja. Blijf scherp, hè? Ook deze houdt de zakkenrollen in de gaten hier. Kijk je weer. Welkom op de Zaanse Schans, jongens. Deze man in het blauw, dat is 100% de zakkenrollen. Hij is net op de Zaanse Schans en ik heb hem net opgedaan. We gaan eens kijken wat hij allemaal gaat doen. Het gaat wel heel spannend worden, dit. Ook oh, ik zie net, ze zijn met z'n tweeën. Kijk jongens, het gaat om deze drie mannen, die staan weer op die brug. Ze doen nog helemaal niks. Er wordt ook nog een derde bij. Gaat in het wit in de komer. Kijk. Ja hoor, deze drie mannetjes, die gaan straks naar het kaaswinkeltje. Zakkenrollers, gekke werk. De eerste twee zijn nu met z'n drieën. En zijn denk ik even aan het overleggen wat ze gaan doen. Het kan zijn dat ze die truc doen weer met die telefoon. Zoeken ze iemand om te kunnen rollen, maar het lukt nog niet. Ze zijn nerveus. We wachten nog eventjes af, overleggen wat er aankomt. Nou staan we op de trap, kijk eens, fotootjes maken. Ja, er wordt iemand gerold. Iemand wordt geprobeerd te rollen. Kijk eens, weer die truc. Ik weet niet of het gelukt is, een poging. Dus die man, weer gelukt. Godver, ik ben wel gek jongens, ze deden het weer bij hem. Weer die Aziatische truc met die telefoon jongens. Oh my god, ik weet niet of iemand gerold is. Bel 112, poging kan het zijn. Ja? Ja, bel 112, snel. Daar de een zit gewoon heel gek te doen met die tas. Van maak een leuke maffe foto van me. En je ziet steeds die daar de twee bezig zijn met die tas van die dame. Nou kijk, zijn hand gaat eruit. Hij kijkt erin. Hij is klaar, ze kijken nog in die tas. En dan zie je de man in het blauw, die gaat signen naar die man met die rare tas. Die geeft hem seintje van klaar, pak je telefoon maar, zie je hier. En dan pakt hij weer de telefoon terug. De boeien geslagen, ze deden een portemonnee te stelen van de toeristen. En dat gebeurde weer op deze brug. Hier op deze brug gebeurde dat. Echt gekke werk. He, weer diezelfde truc. Eindelijk drie boeven weer van de Zaanse Schans. Waar ze thuis horen, gewoon in de boeien. Boeven zijn het. Het was een kort filmpje. Ga mee naar het politiebureau. Vergeet het filmpje niet te delen. Duimpje omhoog. Gekke werk.